Goed nieuws. Mijn maatje Flexi Mike vertelde me dat zijn meme-groep vanavond moet optreden bij het feest van McBronson. Hebt u geen vrienden met normale namen? Zoals Bob? Ja? Neushaar Bob? Hoe dan ook, ik hoef alleen maar in die meme-groep te komen en dan... Hallo, McBronson? Ik denk dat ik het antwoord al weet, maar weet u hoe u moet memen? Hoe moeilijk kan het zijn? Ik schenk water in een glas. En de wind waait. Dat is eigenlijk beter dan ik had verwacht. Alleen meme is zonder geluid. Wat? Dat lijkt me zoveel moeilijker. We hebben hem! Als je Clark dit filmpje laat zien over hoe je directeur Mullins nadoet, moet hij je wel uit de acapella's laten gaan. Geweldig! Ik laat het hem de volgende pauze zien en dan kunnen we opnemen. Ja! En ik word de beste meme-speler van de hele wereld. Kijk maar, de roltrap. Au! Oeh, mijn hamstring. Oh, dit meme ik niet. Oh, doet echt zeer. Kan iemand die roltrap uitzetten? Hey Clark, heb je even? Geen tijd, we moeten meteen zangoefeningen doen. Ik wil je alleen even iets... Doe mij maar na. Als je me nou even laat... Oké. Dat is de beste opwarmingssirene die ik ooit gehoord heb. Dit is vast niet de eerste keer dat je a cappella zingt. Dat is het wel. Wow. Jij bent fantastisch, Freddy. Je moet solo zingen, tijdens ons lunchoptreden. Ja, doe het. Echt waar? Ik heb nog nooit solo gezongen. Love Yourself is eigenlijk mijn sololiedje en... Maar, weet je wat? Jij mag vandaag solo zingen. Dan kan iedereen zien dat je de nieuwe bent bij ons. Oké, we doen het. Hurra! Freddy, wat wilde je me daarnet laten zien? Oh, dat? Niks. Laten we het nog eens zingen. Check dit, jongens. Ik doe de wereldberoemde meme-act Man vast in doos. Ik ben geen meme-expert, maar ik ben er vrij zeker van dat ze dat niet in een doos doen. Ja, snap ik. Dit is om te oefenen. Ik zoek connectie met het gevoel van in een doos opgesloten te zitten. Superlang in de studio op je te wachten. Waar was je? Ben je nou verlost van die akkafloppers? Oh ja, sorry. Nee, het interesseerde hem niet. Serieus? Ja. Hij zei dat het iets was als een spelletje wat ze wel eens spelen. Hij imiteert haar en zij imiteert hem. Vreemd. Dus ik zit voorlopig vast in de akkafella's. Ik zing tijdens de lunch met ze. Solo. Zo saai. Dit kon niet fout. Ja, maar het is niet anders. Ik ga even op het toilet wat stemoefeningen doen. Want ik moet zingen. Solo. Zo saai. We moeten hem uit die stomme groep zien te krijgen. En snel, anders kunnen we niks opnemen. Wat als... En ik roep gewoon maar iets... Ik keelsteking krijg en Freddy zoen, zodat hij niet kan zingen. Oké, dus nu gaan we het ook al hardop zeggen, hè? We moeten een manier verzinnen om voorgoed van die acapella's af te komen. Wat als we een heliumtank verstoppen die terwijl ze zingen af en toe wat gas loslaat? En als ze het inademen, krijgen ze van die hoge piepstemmetjes. En dan durven ze daarna vast nooit meer op te treden. Ik weet niet of dat gestoord is... Of waanzinnig. Allebei. Haal de helium maar. Meneer Finn, we gaan Freddy redden. Wauw, meneer Finn, u wordt goed. Alsof u echt opgesloten zit.